Goedenavond, welkom op deze zaterdagavond bij Omroep Zeeland. Een kort overzicht van het nieuws in Zeeland van vandaag. Heeft u mijn rijbewijs? Ja. Tijdens een verkeerscontrole langs de grens met België zijn gisteravond 294 automobilisten gecontroleerd. Daarbij zijn 7 bekeuringen uitgedeeld. Het ging om een gezamenlijke controle van de Zeeuwse en de Vlaamse politie. Om te beginnen is dit natuurlijk een controle waar we letten op het gebruik van dranks, medicijnen en drugs als je achter het stuur zit van een auto. Tijdens de controle werden 5 automobilisten betrapt die onder invloed waren van alcohol of drugs. Bij de controle stond ook de samenwerking centraal tussen de politiekorpsen die de laatste jaren is verbeterd. Vooral om het uitwisselen van gegevens, wat belangrijk is. En de bevoegdheden die we op elkaars grondgebied hebben. Dat is aanmerkelijk verbeterd. Dat merk je ook als je nu met de politieagenten spreekt, zowel de Nederlandse als de Belgische agenten. Ze kennen elkaar beter, hebben regelmatig contact met elkaar. Want ja, criminaliteit dat stopt niet bij de grens. Bij de actie gisteren waren 42 agenten betrokken, waarvan 17 uit Nederland. Bij een ruzie in een woning in Goes is een man zwaar gewond geraakt. De ruzie vond gisteravond rond 10:30 plaats in een woning aan de Zonnebloemstraat. Het 65-jarige slachtoffer is met een traumahelikopter afgevoerd. De verdachte, een 49-jarige man, was agressief en is met behulp van een stroomstootwapen aangehouden. 6 Zeeuwse gemeenten controleren actief op permanente bewoning op vakantieparken. Het gaat om Schouwen-Duiveland, Noord-Beveland, Veren, Borselen, Rijmerswaal en Terneuzen. Dat blijkt uit de rondgang van onderzoeksprogramma Pointer. Daarmee gaan de gemeenten in tegen de oproep van minister Mona Keizer van Volkshuisvesting. Die riep gemeenten vorig jaar op permanente bewoning op vakantieparken toe te staan om de woningnood te verlichten. Vlissingen en Hulst zijn de enige gemeenten die hebben aangegeven niet actief te controleren. De overige gemeenten hebben niet gereageerd. Bij een eenzijdig ongeval bij Sluis is gisteravond een persoon gewond geraakt. De auto waar het slachtoffer in zat sloeg door onbekende oorzaak over de kop en kwam in een sloot tot stilstand. De brandweer heeft de 2 inzittenden uit de auto geholpen. Het rijbewijs van de bestuurder is ingenomen omdat hij onder invloed was van alcohol. Zij viel en ik hoorde een krak in de rug. En ze zei mama en daarna zei ze niks meer. Onrust op en rond de Ooteense Kreek in Terneuzen vanochtend, want daar dreven een aantal drenkelingen in het water. Geen echte, maar poppen. Voor de jaarlijkse oefening van de Zeeuwse reddingsbrigades uit alle hoeken van de provincie. We leggen de nadruk eigenlijk op de samenwerking. Dat je weet wat je aan elkaar hebt en dat je weet hoe we samen met elkaar in zo'n situatie moeten handelen. Net als bij een echte noodoproep zijn de brigades 24 uur eerder gealarmeerd. Ze moesten zich vanmorgen melden voor een briefing over de noodsituatie. Het scenario is dat het gebied is overstroomd na een hevige storm. Er zitten evacuees vast op bepaalde plekken van de Ooteense Kreek en die moeten zo snel mogelijk weg. De jaarlijkse oefening is bijzonder omdat lang niet alle brigades samen trainen. Op de boot gaan waarnemers mee om te kijken hoe die samenwerking gaat en of iedereen zich aan de afgesproken regels houdt. Ja, het gaat goed. We hebben meerdere slachtoffers uit het water gehaald. En de samenwerking gaat super, dus mooie oefening. Vind je het leuk om te doen dit? Ja, zeker. Ja, het is naast leerzaam natuurlijk ook heel leuk. Je ziet weer andere mensen, je maakt andere verenigingen, disciplines mee. Zoals de speurhonden, dus altijd leuk om te doen. Aan het begin van de middag waren alle 10 fictieve slachtoffers gered en in veiligheid gebracht. Hoek staat in de laatste competitiewedstrijd van 2025 tegenover de Treffers. Dat is de nummer 6 in de tweede divisie. En dan is hier Rousseau de Poorter in de 15e minuut met een solo. En die schiet hem fantastisch binnen. Een vroege voorsprong voor de koploper. Een schot dat onhoudbaar was. En dat zag ook Theo Jansen, oud-prof en nu NOS-analyst. Hoekschop dan van de Treffers en die gaat er ook in. Een vroege gelijkmaker. Een binnenticketje van Jari van Ginkel. En dan is het dus alweer heel snel 1-1. Opnieuw de Treffers in de aanval. Verdedigende actie van Wout Engelsman. En die krijgt dan een strafschop tegen. Hij snapt er niks van. Hij leek gewoon de bal weg te tikken. Was het hooguit een corner geweest. Maar dan mag Sebastiaan van Bakel aanleggen vanaf de 11 meter. Maar die wordt gered door Finn Murren. Is dan de held van zijn ploeg. Houdt het op een gelijke stand.
Tweede helft dan, waarin vrij weinig gebeurt op dit moment na. Ook een strafschop voor Hoek in de 88ste minuut. Voor Noah Aalteman en die gaat dan zelf achter de bal staan. En die zorgt ervoor dat Hoek toch nog wint. En 2025 heel mooi afsluit. We begonnen dit weekend in eerste instantie nog met bewolking. Dat leverde trouwens een vlammende zonsopkomst op met hier het uitzicht over de Oosterschelde. En wat verder de provincie in was het bij Rittem bewolkt met wat mistbanken. Maar vanuit het westen kwamen er al gauw opklaringen en werd het een hele mooie dag met flinke zonnige perioden en af en toe een paar wolkensluiers. Dit zijn foto's van Vlissingen en Westkapelle eind van deze ochtend. En vanavond hebben we in eerste instantie ook nog opklaringen. Lokaal kan het dan nevelig worden. Maar vannacht wordt het bewolkt en het koelt dan niet verder af dan 4 graden bij een zwakke tot matige zuidwestenwind. Morgen is er veel bewolking en er komt een vrij krachtige zuidwestenwind te staan, windkracht 4 tot 6. De maximumtemperaturen liggen daarbij morgen rond 9 graden. En komende week blijft het in eerste instantie ook nog vrij zacht met temperaturen rond 10 graden. En vooral de eerste dagen van de week hebben we geregeld zon. En dit was de zaterdagse versie van Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week, met daarin een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Dus heel graag tot zometeen.